De dromen die ik droomde, binnen mij de tijd vervlijn. Liet mij vrij om nood te vlenen, liet mij vlenen in rein. Ik open je de venster en ik vlug ze vieren kin, want ik kan eindelijk wijzen wat ik ben. Onsterfelijk ben ik. Dat zou dus toch verliende weekendacht zingen. Maar de baas Bob de baas is bij de baas Bob en al. Een paar weken links zit ik bij hem thuis, hij had de griep. En we gaan verhalen ophellen over de geerwerking van meer dan 20 jaar. We gaan horen over de kelt tijdens het draaien van de helft van 63 in Finland. Met min 15 graden lag hij een paar uren lang met zijn kop op het ijs voor al wel een mooi shot. Maar klagen dat die hij nooit. Het wie bij u altijd alles voor de film. Koest dan het om in ergens in dat ik geen vuur meer in mij hier. Weer wie de stem die je mij zei dat ik mijn droom vergeten wie. Je had graag nog een keer met mij in het theater gestaan en ik met jou. Het heeft niet zo mogen zijn. En dus sta ik hier nu dan voor de allerlaatste keer samen met jou voor een groot publiek. Er was wederzijds respect. Maar toen je samen met Steven naar mijn moeders uitvaart was gekomen, heb je een permanente kamer verworven in mijn hartje met twee deuren. Je was een bijzonder mens. Met je prachtige blauwe ogen speelde je alles weg. Ik ben onsterfelijk. Zeider. Films, die komen altijd weer eens uit een kostwaai. En dat is ik zo. En zo kunnen wij, beste mensen, als wij hem missen, toch nog zien. En bloedt hij altijd bij ons, ook al is hij bij de baas Boppen.